Als je ging studeren, moest je inderdaad naar Rotterdam. Of je moest naar Tilburg. Of naar een van de andere universiteiten. En heel soms ging iemand zelfs helemaal naar Maastricht. Dat is natuurlijk nergens voor nodig, maar ja, mensen die dat niet helemaal kiezen. Zeer met je eens dat als het gaat over de leefbaarheid hier in Zeeland, maar dat geldt niet alleen voor de provincie Zeeland, je ziet het in meer, ja, zou je kunnen zeggen, krimpgebieden.